Ja, ik ben Bart Smeets van CDA Landgraaf. En samen met Stijn Kropman voer ik onze lijst aan. En de afgelopen 4 jaar hebben we samen met onze coalitiepartner GBBL... maar ook met andere raadsfracties hele mooie dingen bereikt. Maar we hebben ook natuurlijk goede oplossingen voor de komende 4 jaar. En er is eigenlijk nu te weinig tijd om alles wat we bereikt hebben op te gaan noemen. Dus kijk ook gerust op onze website cdalandgraaf.nl en op al onze social media kanalen voor al onze resultaten en oplossingen. Maar natuurlijk noem ik toch graag enkele zaken die we de afgelopen 4 jaar bereikt hebben en welke vervolgstappen dat nog nodig zijn. En bij al die vervolgstappen vinden we het overigens heel belangrijk dat onze inwoners tijdig betrokken worden. Ten eerste ons speerpunt in woning voor iedereen. We hebben de afgelopen jaren heel wat bestemmingsplannen gewijzigd om woningbouw mogelijk te maken. Er zijn miljoenen aan rijkssubsidies binnengehaald om die gewenste woningbouw voor alle doelgroepen mogelijk te maken. Ook de startersregeling hebben we weer verlengd en opnieuw financiële middelen beschikbaar gesteld. Want ook voor starters moet het mogelijk blijven om een woning te vinden en te kunnen betalen. En niet onbelangrijk, we hebben ook onlangs de bouwlocaties waar in Landgraaf die woningen moeten gaan komen vastgesteld. Want wij willen dat bovenop de 200 woningen die de afgelopen jaren al gerealiseerd zijn, willen we dat de komende 5 jaar 800 woningen gebouwd worden. En de komende 10 jaar nog eens 1000 daarbovenop. Ja, waar komen die woningen dan? Die komen onder andere op het oude Licom-terrein. Daar moet je denken aan zo'n 150 woningen. Een stukje verderop, waar op dit moment transportbedrijf Jansen gehuisvest is, 125 woningen. Dan hebben we langs de Vogelzankweg bij de op- en afrit de Buitenring. Daar kunnen ook 100 woningen komen. In de Kakert, waar vroeger het Peter van der Markt tuincentrum was, daar is ook plek voor zo'n 70 woningen. En dan hebben we nog een heleboel locaties, zoals de Markt in Schaarsberg, de Oude Markt in Wouwbach en nog heel wat andere locaties. En niet te vergeten ook de herstructurering in Oud-Nieuwenhagen, waar uiteindelijk meer woningen toegevoegd worden dan gesloopt. Wat daarbij heel belangrijk is voor de komende jaren, is dat de gemeente zeer intensief overleg blijft voeren met ontwikkelaars, grondeigenaren en woningcorporaties om procedures te versnellen. Want de schop die moet echt in de grond. En onze inwoners moeten voortdurend op de hoogte gehouden worden welk type woning op welke plek moet gaan komen. Want we willen de verhuiswensen van onze eigen inwoners uiteraard zo goed mogelijk faciliteren. Ook hoort daar een groene omgeving bij. We hebben een Europese subsidie binnengehaald om verder te gaan met het vergroenen van Landgraaf. Denk aan schoolpleinen, particuliere voortuinen, maar ook het versteende op de kamp hoort daarbij. Ons tweede speerpunt, want bij wonen hoort ook veilig wonen. Ook in de avond. We willen bijvoorbeeld dat er een rechtstreeks telefoonnummer komt met onze handhavers om overlast te melden. En geen gedoe met formulieren of met een ingewikkeld telefoonmenu, maar gewoon handhaven op de ergernissen die onze inwoners ervaren. Verder vinden we dat de zorg en ondersteuning maatwerk moet zijn. Iedereen moet gewoon krijgen wat hij echt nodig heeft. Denk daarbij niet alleen aan de WMO zoals de hulp bij de huishouding, maar ook het aangaan van bestrijden van eenzaamheid vinden we belangrijk. We willen daarom jongeren koppelen aan ouderen in een soort buddyprogramma, zeg maar een maatschappelijke stage. En tegelijkertijd willen we de jongeren ook kansen bieden met een innovatieve regionale economie. In Parkstadverband willen we daar graag in investeren, zodat het ook interessant blijft om hier niet alleen te wonen, maar ook te werken. Samengevat draait het om leefbare en vitale wijken. Daar horen uiteraard ook gemeenschapsvoorzieningen bij. Zo hebben we onlangs de residentie en de Steeul aangekocht, omdat daar gewoon behoefte aan is in die wijken. En we willen dat die behouden blijven. En volgens mij zijn de 5 minuten bijna om. Ik heb nog lang niet alles verteld. Dus kijk op onze socials, op onze website. Maar vooral stem woensdag. CDA Landgraaf, lijst 3. Vooruit met Landgraaf.